Ik wil het heel even hebben over hart- en vaatziekten bij vrouwen. Een belangrijk en heel hot item. En waarom is dat nou zo hot? Nou, omdat wij als artsen ons jarenlang hebben vergist en dachten dat hart- en vaatziekten eigenlijk alleen bij mannen voorkwam. Een typisch mannenkwaal. Het omgekeerde is echter waar. Hart- en vaatziekten treft vooral vrouwen. En als vrouwen worden getroffen, worden ze nog eens een keer harder getroffen dan mannen ook. Want een hartinfarct is veel dodelijker bij vrouwen dan bij mannen. Vrouwen, let op, hart- en vaatziekten, belangrijk probleem. Komt zelfs vaker voor dan borstkanker. Let erop, hart voor elkaar.